Welcome, Scorpionature. Scorpionature. It is the week van de 4 to the 10. Some sort of a legal issues that a boodschap person have creëerd voor jullie Scorpion wordt opgelost. Oké? Mensen nou komen achter de logens en deceptiveness van een Ramman en een Leo. Mensen krijgen inzicht en komen achter dat de Ramman en de Leo aan de waarheid niet gesproken. Some sort of a cooperation that the Ramman and the Leo have gezegd dat ze hebben was niet gebaseerd on fighter. Mensen gaan recognize that a Leo is connected met a weeskal. And jullie Scorpion was verbruikt door deze weeskal. Mensen gaan nou recognize dat je Ramman of a weeskal in je leven geplaatst, Scorpion. En nou mensen krijgen inzicht and recognize that a weeskal was the one that's copied some sort of a documentatie. The Scorpion that was in relatie met een weeskal verdriet voor deze boodschap en deze weeskal. Een boodschap dat is de moeder van een weeskal. Have no problem. Omdat jullie Scorpion komt achter deze weeskal en zijn boodschap de moeder had je family data en informatie gefalsified en had veel geld verdiend op je rug. Mensen nou recognize wat een stier en een tweeling heeft gedaan en hoeveel geld een stier en een tweeling heeft gekregen. Mensen recognize dat een stier en een tweeling is connected met een boodschapvrouw en deze boodschapvrouw geeft een stier en een tweeling heleboel documentatie om helemaal geld te verdienen. Mensen nou komen achter de geheim van een boodschapvrouw. Een boodschap is nou gepakt. Verdriet omdat een groot onderzoek een waterman en een tweelingman. Mensen nou recognize hoe een waterman en een tweelingman is terechtgekomen in een corporation institution. Een groot onderzoek is nou geplaatst op een waterman en een tweelingman. En een cycle is een cycle wordt gekomen voor deze twee zakenman. Mensen recognize dat deze twee zakenman was niet goed bezig en hebben dingen gedaan dat was niet doorbogen. Een groot organisatie is nou succesvol uit te komen en recognize dat de waterman en de weeskal had heleboel geld verdiend van families en heel buitenlanders familie in Nederland te komen aan de volste benodigdheid. En oplicht heel veel Nederlandse om geld aan buitenlanders mensen te geven. Ik zie een groot onderzoek en deze zijn ambtenaars dat wordt gepakt voor frauderen en kopie van mensen, family data en informatie en geef aan andere familie in Nederland terug te komen. En die recognize dat ambtenaar was daar achter en de corruptie. Mensen nou zien dat een tweeling heeft some sort of a documentatie en informatie dat is voor een Stenbock-vrouw. Mensen nou recognize dat een tweeling had copy en data van een Stenbock-vrouw data en informatie. En ik zie dat is hoe een crave at some sort of a nieuwe start probeert te krijgen en mensen hebben dik geklapt, want mensen recognize dat deze crave heeft documentatie en informatie van een Stenbock-person. Dus ik zie dat jullie Scorpion, dat je moeder of je vrouw is in een heleboel problemen. En je moeder en je vrouw recognize dat een tweeling hebben je vrouw gebruikt om some sort of a new story te krijgen. En some sort of a documentatie dat was voor een Stenbock person. En ik zie dat jullie Scorpion gaat even deze documentatie teruggeven aan de juiste persoon. Richter is nou onder onderzoek en recognize hoeveel geld jullie Scorpion had even aan een ram gegeven. Some sort of a offer, some sort of a rechtszaak waar een Scorpion, jullie Scorpion moet nou geld terugkrijgen van een ram person, omdat de ram person hebben gelegen en bedrieger en had jullie gekregen in some sort of a problematic situatie. So het is een ram koppel vertel jullie Scorpion dat hun was de eigenaar voor iets, heeft heel veel geld gekregen aan de volste benodigdheid
direct nou recognize dat de documentatie dat deze ram af gebruiken was een stemboek-documentatie. Informatie is nou boven water gekomen en mensen nou recognize omdat verdriet voor een boodschatter en een Leo. Mensen nou krijgen dat de boodschatter en de Leo het some sort of affair en gebruik onder mensen is zoiets als dat was een scam, een grote scam en hoeveel geld mensen hadden onderneath de tafel verdiend. En nou een groot onderzoek is nou geplaatst. Moeilijkheid voor een ram. Sommige van jullie Scorpion, dat is connected met de ram. Moeilijkheid voor een ramzakenman. Mensen recognize dat een ramzakenman en een stier have heel veel geld genomen onder volste benodigdheid. A corporation institution now recognize dat een stemboek informatie en data was gekopieerd en meerdere mensen zat aan deze stemboeken en jullie Scorpion data en informatie. Mensen kan nou recognize dat informatie en data dat de stier hebben is voor een stemboek family. En deze data en informatie was gekopieerd. Mensen nou krijgen inzicht en recognize dat de crave of rijbewijs data en informatie dat is voor een stembokvrouw. De documentatie wordt teruggegeven aan de stembokvrouw. Verdriet is hier voor een boodschatter, omdat de boodschatter nou recognize wat is gebeurd. En mensen in a corporation institution proberen some sort of a new start en een situatie, de chaos te beëindigen. Dat is gebeurd. Mensen in a corporation institution now recognize wat mens heeft gedaan tegen een stembok en haar kind. En dat documentatie dat een stembokvrouw had gestuurd naar some sort of overheid institution. A Scorpion end up met hetzelfde kopie van deze documentatie. En mensen recognize dat a Scorpion have hetzelfde document. Crave of hetzelfde documentatie of a stembok person en mensen gaat recognize dat een corrupt civil servant was degene dat crave de informatie van een stembokvrouw. Dus het is corruptie komt boven water. Mensen krijgen om te weten dat er was heel veel corruptie. Met ambtenaars en hoeveel geld ambtenaars hebben onder de tafel verdiend door kopie van mensen informatie door te geven aan andere buitenlandse mensen in Nederland terug te komen aan de andere mensen data en informatie. En mensen gaan recognize dat een weeskalman en een waterman was daar achter deze mensen worden opgepakt. Omdat mensen nou komen achter. Omdat daar mensen nou recognize verdriet voor een weeskal en een waterman. Omdat mensen in authority recognize hoeveel geld deze mensen hebben verdiend door falsificatie en documentatie en access van mensen informatie door te geven om ze eigen mensen in Nederland te komen. Groot verdriet voor een boodschapperson. En ik zie bescherming komen op voor een stembok vrouw, omdat mensen nou recognize wat is gebeurd bij een stembokvrouw. En een authority, mensen in authority kan nou recognize hoeveel geld een ramman of vrouw afgenomen van some sort of a corporation institution. Een bank nou gaat nou recognize hoeveel geld was opgelicht door corrupt. Deze mensen zijn corrupt. Zoals deze mensen zijn corrupt mensen in een corporation en hoeveel geld ze hebben opgenomen en opgelicht. Dus, dames en heren, heel veel van jullie komen achter wat een Leo heeft gedaan en hoe een Leo heeft some sort of a new start krijgen. En dat een Leo gebruikt een Scorpion documentatie en informatie. Jullie Scorpion komt daar nou achter. Verdriet is hier en deze groot verdriet heeft mee te maken met een weeskal en een boodschatter. En een weeskal en een boodschatter is nou verdriet met een situatie. Omdat deze mensen nou recognize dat de maag deed iets
Dat was niet boven water, oké? Sommigen van jullie wil some sort of a new start met de maag. En het kan wel gebeuren. En sommigen van jullie gaat een weeskaal verlaten voor een maag. Sommigen van jullie, een maag gaat aan jullie vertellen dat ze is zwanger. Oké? En ik zie dat mensen gaan nou recognize hoeveel geld was defraud door een boodschapperson dat een Stenbock-person moeten had gekregen. Mensen gaan recognize dat een boodschapperson en een Stenbock-person was defraud. Heel veel geld en de geld wordt teruggegeven aan de Stenbock-vrouw. Er is een groot onderzoek dat nou nou gaat over heel veel geld. Want ik denk dat mensen gaan recognize dat heel veel mensen krijgen geld wat was niet van ze in de eerste plaats. En ik zie sommige van jullie worden victoriously successful over een krijgpersoon, omdat mensen recognize dat een krijgvrouw hebben een heleboel mensen opgelicht, een heleboel geld. Jullie Scorpion maakt een beetje zorgen over zo'n soort van rugzak, maar het gaat best wel goed komen, omdat mens gaat nou recognize dat haar ram uit de waarheid niet gesproken. Namaste, tot de volgende keer.